Welcome, welcome, welcome. Dames en heren, this is the energy vibration for the Ram Lezing. It is for the month of February. Month of February have mee te maken de maand van liefde, maar het is de maand van corporation institution, waar overheidsinstantie nou komt achter dat een heleboel spelletje was gecreëerd. Heleboel spelletje. We gaan even kijken. Dus de energy of the slang. There is a meisje with a slang. En het komt op als een boodschappenvrouw. En mensen gaan nou recognize dat een boodschappenvrouw had gecollaboreerd met jullie rammensen to do iets that was niet door de boek. En deze boodschappenvrouw is nou gepakt. Oké, of wordt gepakt. Een gezond relatie. Jullie Ram wil some sort of a gezond relatie met een steenbok, maar deze steenbok is niet klaar voor. En deze persoon houdt afstand van. Seductive. Sommige van jullie creëren some sort of a manipulating situatie in order voor een tweeling. En hij maakt iets te doen dat was niet door de bocht. En nu die mensen trekken zichzelf weg. Sommige van jullie Ram bel op een steenbok om financial help te vragen. Maar als deze steenbok is niet open en deze steenbok wil geen connectie. For whatever the reden is, deze steenbok heeft afstand gehouden van jullie. De belasting zit te kijken, omdat je ziet het straks, de belasting zit te kijken, some soort van documentatie en informatie wat jullie Ram samen met de kreef hebben. En nou mensen zitten om te bekijken heleboel data en informatie. Mensen gaan nou achterkomen dat een weeskal was degene dat jullie Ram gevraagd om some sort of access te krijgen voor some sort of documentatie en informatie van een tweelingman. En een weeskal gaat even vertellen dat jullie Ram was achter de aanvragen van some sort of documentatie, oké? En de waarheid komt even boven water. Nou, jullie Ramvrouw gaat some sort of a brick krijgen. En de brick is van een Leo. En is een Leo wil financial help van jou even kan vragen. Oké, en ik zie dat jullie Ramvrouw draaien ook naar deze Leo. Omdat mensen recognize dat iedereen wil financial steun. Heleboel van jullie Ram-mensen gaan terug om je excuses aan te boden aan een steenbok, een buitenlander steenbok. En deze persoon wil geen contact met jou. Weet je, het is een situatie waar jullie Ram gaat je excuses aanboden. Deze persoon wil geen contact met jou. Dus het is goed als je laat de situatie. Als we kijken in de huis van geld, jullie zal financieel goed zijn. Je zal best wel genoeg hebben voor eten. Als we bekijken de energie van relatie, de sixth house work. Mensen recognize dat een boodschappenvrouw als iets gedaan dat was niet door de boek. Heleboel emotional problematic situatie voor een boodschappenvrouw. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Dan we recognize de situatie dat heleboel van jullie Ram-mensen hebben heleboel geld genomen. Dat was voor een steenbok business. En ik zie dat mensen staan stevig in de schoenen om jullie Ram als steenbok heleboel geld terug te geven. Vanwege dat je hebt deze steenbokken opgelegd. In wat voor manier dat je neemt geld van de steenbok, dat mag niet. Ik zie de belasting zitten aan jullie Ramboek om te controleren.
En de belasting recognized dat jullie ram samen met de tweeling heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Nou alle data en informatie is opgespoord. Oké, dus de belasting is hier even te kijken, some sort of documentatie en de box. Mensen nou recognize hoe een weeskaal is trek in Nederlands gekomen. Mensen recognize dat jullie stier uit collaboreren met een weeskaal. Some sort of a reisdocumenten te creëren en aanvragen. Oké. De Belastingdienst en de overheid nou zit te bekijken hoe bepaalde mensen is nou trek in Nederlands gekomen. Ik zie dat een groep mensen zit een steermaker Stenbokvrouw te beschermen van een situatie dat jullie ram heeft gecreëerd. En dat is de reden waarom jullie ram probeert contact op te nemen met een Stenbok-persoon. Maar deze Stenbok-persoon, het is als je hebt geld voor mij, stuur me geld terug. Je weet me rekenen. En voor de rest, het is goed. Prima. Kreefman krijgt een nieuwe start van wekens doordat mens heeft echt opgegeven dat deze persoon is betrokken in een situatie waar ze coworkers heeft gecreëerd. En dat is hoe een kreefman komt achter, omdat de kreefman was door en geïnformeerd valt bij jullie rammensen. Dus jullie rammensen had niet de waarheid gesproken. En een kreefpersoon gaat opgeven dat jij was niet van op de hoogte. Hij was niet van op de hoogte wat jullie rammensen zit te doen. En zodra een kreefman komt best wel out of een problematische situatie. Omdat de kreefman gaat nou recognize dat jullie ram had blijven dingen doen. En hij was niet van op de hoogte wat jullie ram was aan het doen. Verdriet is hier voor een scorpion, mogelijkheid voor een scorpion. Jullie rams hebben samen gecollaboreerd met een scorpion en iets heeft gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize wat jullie ram samen met de scorpion heeft gedaan. Dus de geheim of een stier en een scorpion is nou boven water gekomen. Ik zie een heleboel anger. Conflicts, een heleboel mensen, een tweelingman wordt boos. Een tweelingman wordt zo boos omdat de tweelingman recognize dat jullie rammensen hebben verkeerd geïnformeerd. Ten eerste. Ten tweede, deze man is boos omdat jullie hebben zijn computer access en data en informatie genomen. Deze man is zo boos hiervan. Mensen in authority is zo boos op sommige van jullie rammensen voor wat jullie rammensen hebben gedaan. Omdat ik zie dat mensen in authority gaat even achterkomen dat jullie rammensen was on iemand computer. Jullie rammensen was on een viscomputer en have access de netwerk van een viscomputer en heb data en informatie van een vis genomen. En ik zie anger, boosheid is zoiets als some sort of overheid institution of iemand gaat even recognize de logens en deceptiveness van jullie rammensen en hoe je hebt mensen computer geaccess on de volste benodigdheid en hebt dingen gedaan dat was niet door de boek. En ik zie dat mensen in authority worden heel boos naar jullie rammensen voor problematische situaties dat je hebt de corporation institution ingebroken en de problemen voor deze corporation institution heeft gedaan. Dus ik zie dat, weet je wat het is? Het is een groot probleem en jullie rammensen, ik weet niet wat jullie hebben gedaan, maar een tweeling man gaat succesvol over wat je hebt gedaan. Een visman gaat samenwerken met de tweelingman om soms soort van problematische situatie om op te lossen.
En ik zie door dadelijkheid wat was gesproken, kom a crave man from a problematic situatie wat jullie ram heeft gecreëerd. Jullie ram vrouw wordt ontslagen van je baan, want mensen gaan nou recognize dat een situatie dat gebeurt 10 jaar geleden. En ik kreeg je boss, de kreeg had weggelopen en gelaten. Jij ging door en door en door. En dat betekent dat je hebt mensenleven kapot gemaakt. En ik zie dat iedereen gaat nou really recognize dat jullie ramvrouw er te ver gegaan. Dus ik zie dat je wordt ontslagen ramvrouw, omdat jullie ramvrouw samen met de boodschappenvrouw heeft een stenbokvrouw het teken gewerkt in zoveel manier. En te heeft dus voor 10 jaar lang doorgegaan. En een kreefman had daar niks mee te maken, omdat de kreefman dacht dat deze situatie is over. En de kreefman nou komt achter dat je gebruikt zijn bedrijfgegevens, zijn dingen te de bedrijf om je kleine spelletje te doen. En de belastingdienst gaat keihard aan een tweeling pakken, omdat mensen recognize dat deze tweeling gebruikt de data en informatie van iemand anders, oké? En dat hetzelfde data en informatie dat iemand anders heeft, de tweeling heeft het, en mensen gaan nou recognize dat jullie ram had daarachter gezeten, oké? Dat is het eind en de ontslagen voor jullie ram en de boodschappen, oké? Dus ik kan direct pap. Je bent daaruit omdat mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Eind voor Elia, en Elia dacht dat hij of zij zal heel veel geld verdient of krijgen. Eind is hier omdat mensen nou recognize dat jullie ram had creëer een manier om Elia heel veel geld te krijgen om de volste benodigdheid. Eind is hier voor deze Lia. Deze Lia moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Een problematische situatie dat jullie ram had creëerd voor een stenbok buitenland. Deze persoon is niet echt buitenlanders, die is geboren in het buitenland, maar is Nederlandse. Je hebt een groot probleem voor deze persoon gekost. En ik zie dat Jupiter is in stenbok, dus deze stenbok overkomt de oneerlijk spelletje wat jullie hebben gecreëerd. Mensen gaan nou achterkomen dat een heleboel van opzettelijke dingen wat je hebt gedaan was betaald vanuit either jouw rekening of uit een bedrijfrekening. En mensen gaan nou recognize dat jullie ramvrouw zit een stenbok leven te verpesten en kapot te maken. En nou de belastingdienst en de overheid gaat really achterkomen dat jullie ramvrouw betaal voor deze dingen vanuit je rekening of vanuit de rekening van een bedrijf. Dus alles komt boven water. Verdriet voor is een boodschappen en een scorpion. Een boodschappen en een scorpion is zeer verdrietig over een problematieke situatie dat jullie ramvrouw hebben ze ingebracht. En echt verdriet is hier omdat mensen recognize dat je hebt ze verbruiken en je hebt de waarheid niet gesproken. En hebt deze ramvrouw in heel veel problemen uitgekomen. Eindelijk, een problematische situatie is nou gebalanceerd tussen werkgever en werknemer. En ik zie dat werkgever respect de feit dat de stenbok eerlijk en oprecht vertelt de waarheid over wat is gebeurd en beschermt het bedrijf tegen jullie rammensen, omdat de bedrijf recognize dat die stenbok person was eerlijk en oprecht, omdat ze vertelt dat die manager was niet van op de hoogte wat jullie boodschappenvrouw had zit te doen. En jullie boodschappenvrouw hebben leugens aan jullie ramvrouw had leugens aan een boodschappenvrouw verteld. En daarom heeft een boodschappenvrouw iets gedaan. En vanaf daar dat deze boodschappenvrouw is zo verdrietig, omdat nou de boodschappenvrouw is nou achtergekomen precies wat je hebt geflikt bij de stenbok. En nou de stenbok zit de situatie recht te zetten en zegt, luister nou, het is niet
de energie van de bedrijf en van de manager of de ex-manager. Het is jullie rammensen dat ging verder. Jullie rammensen had de boodschappen dat je wilde uit de Steenbok, dat je wil de Steenbok leven kapot maken. En ook na 10 jaar dat de Steenbok is weggegaan van het bedrijf, jullie rammeisjes blijven die Steenbok vrouw in levensgevaar te plaatsen. En dat je bent personal, dus je hebt alle de person data en informatie. En nou, mensen gaan nou achterkomen dat je gebruikt een boodschappenvrouw vanuit het buitenland. Data en informatie te access, omdat dat was de vrouw dat je gebruikt om de Steenbok te bellen. En gebruik dat boodschappenvrouw om jouw daden, je slechte schap, dingen te doen dat was niet door de bocht. En nou, mensen gaan recognize dat ja, de bedrijf is niet hier verantwoordelijk, maar jullie rammensen zijn hier verantwoordelijk. En die gaat jullie ontslagen direct, omdat ze gaat nou achterkomen je werkervaring, je werk dingen en recognize, het is niet de eerste keer dat je hebt dit gedaan. En dat is waarom ik zie dat de overheid of mensen in authority is nou zo boos over wat is gebeurd, omdat ze nou komen achter dat jullie ramvrouw creëert deze chaos ook voor anderen eerder in de werkgelegenheid. Het is niet de eerste keer, en omdat ze gaat even terug gaan kijken naar je work history en recognize dat je hebt creëerd meerdere van deze problemen. En ik zie boos mensen geworden boos over wat jullie ram heeft gedaan. Dus problemen voor jullie ram, omdat jullie ram de Belastingdienst gaat recognize dat jij had documentatie en informatie dat je mag niet hebben. En je hebt het doorgegeven aan een tweeling. En mensen gaan even recognize, want de Belastingdienst is nou zit data en informatie wat een tweeling hebben om te achterkijken en recognize dat deze tweeling heeft hetzelfde data en informatie als een Steenbok. En die gaat nou achterkomen dat jullie rammensen was hier achter om de documentatie en informatie. Mensen gaan nou recognize dat jullie rammensen zijn ook niet hoe jullie rammensen zijn in Nederland terechtgekomen. En ze gaat even achterkomen dat jullie rammensen was degene dat heeft een buitenlander weeskal opgebeld en vraagt ze om documentatie en een bericht te nemen. En nu mensen gaan de puzzel in elkaar zetten en recognize dat jullie rammeisje hebben mee te maken met een Nederlandse, een buitenlanders weeskal in Nederland terecht te komen. En ook deze persoon gebruikt een buitenlander persoon in some soort van overheid instelling en een advocaat te gebruiken. Deze advocaat, buitenlander advocaat, om je daden te doen, slechte dingen te doen en zit te gebruiken de bedrijfsnaam. Je wordt direct ontslagen voor wat je heeft gedaan. Wauw, het is een situatie waar jullie ging een beetje te ver. En nu, een weeskal krijgt een nieuwe start, omdat de weeskal gaat zeggen, ja, die persoon had mij opgebeld uit Nederlands en geeft me some sort of a verhaaltje. En ja, daarom had ik het gedaan. Dus deze weeskal nou gaat echt vertellen dat jullie waren degene dat heeft opgebeld. Ik zie some sort of a bescherming voor de bedrijven van deze Steenbok persoon, omdat mensen recognize dat jullie ram ging te ver. Jullie ram heeft een oude Steenbok vrouw even in de pot zitten werken en heeft te ver gegaan. De Steenbok vrouw is van het bedrijf weggegaan en jullie ram, doordat je werkt in personal zaak, heeft de vrouw data en informatie en heeft het verbruiken en heeft gelegen en bedriegen tegen een boodschappenvrouw om een boodschappenvrouw dingen te vertellen dat was niet waar. En mensen nou recognize dat het is door haat en het is door haat omdat je de Steenbok vrouw deed echt goed met haar werk, maar je recognize dat de Steenbok vrouw zit te klimmen
in de bedrijf. En daar wil je dat het niet gebeurt. En je ligt aan bedrukken. En na 10 jaar dat de vrouw is weggegaan, je hebt de vrouw leven en haar kind leven in de gevaar geplaatst. En mensen nou recognize. So, een nieuwe start komt voor een kreefman. Een kreefman nou is nou achtergekomen dat jullie Leo had iets gedaan en hij was geslepen daarin. En deze man had niet geweten wat zat te spelen achter de schema. Moeilijkheid voor een steerman. Een steerman is nou kapot omdat mensen recognize dat een steerman was degene dat had some sort of data en informatie genomen of een scorpion. Nou, ik weet niet wat is de probleem, maar documentatie komt uit en een tweeling